we zijn lekker bezig geweest. Het liep allemaal wel weer goed. Sinds het Nokkenaars debakel hebben we mooie stappen kunnen zetten. Als laatste de koppelingsdeksel. Daar hebben we een speciaal kijkvenster in gemaakt. Zodat we ook de olie van Putolien straks goed kunnen zien. Dit is de normale koppelingsdeksel. Het doet helemaal goed. Hier komt een oliefiltertje in, helemaal dik prima. Maar om het iets sexier te maken hebben wij... Kijk, hebben wij er een kijkglaasje in gemaakt. Weet je, het heeft geen reet zin, maar het is gewoon leuk. We hebben het tijdens onze sessie die met elkaar hebben gehad zo van... ja, hallo, jullie verkopen olie, wil je het zien ook? Ja, nou dan maken we toch een kijkglaasje. Onze racemotoren is andersom. Die bouwen echt heel functioneel dat ze doen wat ze moeten doen. En uiteraard zijn we ijdel genoeg om daar ook de esthetica naar voren te laten komen. Maar de projectmotoren die wij bouwen, dus voor klanten zeg maar. Ja, daarbij is de fun is gewoon, weet je, daar gaan we gewoon allemaal gekke dingen doen. De cilinderkoppen omdraaien en dat soort onzin. Ook dat geen reet in, maar omdat het kan. En dat is dit ook weer. We zaten met elkaar te ouwe hoeren en we zeggen van ja, waarom zouden we het niet doen? De olie die is straks mooi zichtbaar als de motor gaat draaien. We gaan daar een nieuwe olie voor gebruiken, de BBR+. Dat is een re-refined oil samen met een bio, dus dat is 50-50. Een nieuwe olie met een viscositeit van 10W50, zeer geschikt voor de viertaktmotoren. Die gaan we voor het eerst gebruiken in deze nieuwe oude motor. En dan is het blok dicht en dan kunnen we verder gaan afbouwen. En dan zijn het de punten en komma's die we doen. De tank erop. Het zitje. En dan het moment suprême kijken of we hem aan het lopen kunnen krijgen. We hebben het voor elkaar gekregen om tijdens de races in de Luttenbergring op dat circuit een paar rondjes te kunnen rijden. En dat is best wel spannend, want ja, het is natuurlijk voor een groot deel een experimentele motor geworden. Dus we zijn benieuwd. Aan de andere kant hebben we er wel alle vertrouwen in dat het goed komt. Ja, hoe toepasselijk is dat om ook een stukje historie, wat weer nieuw leven ingeblazen is, op een motor die klassiek is en weer nieuw leven ingeblazen is. En die gebruik gaat maken van olie die ook re-refined is en ook weer nieuw leven ingeblazen is. Ja, dat is mooi om dat te combineren, denk ik. We zijn hier vanmiddag bij de Luttenbergring, waar vroeger de Raalte races werden georganiseerd. Tot in de, ik geloof 90 jaar hebben hier de officiële wedstrijden plaatsgevonden. En sinds een aantal jaren wordt het niet meer als wedstrijd gezien, maar zijn ze als een demo aan het rijden. Dat wil zeggen dat degene die het meest regelmatigste rondjes rijdt, dat die de wedstrijd kan gaan winnen. Er hoeft dus niet de nummer 1 te zijn die vooraan rijdt. Dat kan ook de nummer 10 of de nummer 15 zijn, bij wijze van spreken. Maar het gaat erom dat we met z'n allen plezier hebben en op het mooie circuit van Luttenbergring kunnen rijden. Daar rijden nieuwkomers, maar daar rijden ook echt oud-coureurs die ook heel wat kilometers erop hebben zitten. Toch bijna, ja, ik denk zo'n 300 man deelnemers en heerlijk weer. En er komt ook nog wel veel publiek kijken, zeker zoals een weekend als dit met het hele mooie weer. Dan verwachten best veel mensen en dat zijn allemaal motorliefhebbers per zang. Dus dat wordt gewoon een heel leuk evenement. We zijn hier om de eerste meters te maken met de projectmotor. Dus dat is best wel spannend, want hij wordt voor het eerst gestart
En dan gaat hij de eerste meters maken. En ondanks dat we op papier alle vertrouwen hebben dat hij gaat lopen en het goed gaat doen, is het natuurlijk wel een dingetje. Hè? Hey, hier doen we het voor. Ja, dit is leuk. Hij klinkt lekker bruut, maar niet aso. Mooi om de gezichten te zien van de mensen van Puteline. Dus. Het is toch een gezamenlijk project geweest en als we het ook zo gezamenlijk kunnen afsluiten, dat iedereen met de duim omhoog staat, ja, perfect. Ik hoorde al gegrinnik toen hij gestart werd met het geluid, dus het geluid was ook wel heel geslaagd. En het is ook altijd een verrassing, want je hebt toch een heel andere weg waar de uitlaat moet afleggen. We zijn meer dan blij. Er zijn een paar kleine dingetjes met de carbureurafstelling, dat heb je altijd. Maar het rijden, de wegligging, ja, hij is top. Ja, ik wil hem zeker nog een keer proberen, maar Peter is de jonge teller van de familie en die heeft iets meer skills. Het kost mij wat meer moeite om erop te stappen, dus we laten het maar aan hem over. Maar ik zal het zeker niet missen om een keer een stukje met de motor te gaan rijden. En ik denk dat er nog wel meer mensen zitten te popelen om er een paar meters mee te maken. Een favoriete onderdeel? Nee, dat blijft toch voor mij het blok. Dat is nog in de wereld niet eerder gebeurd. Er zijn wel meer mensen geweest die die cilinderkop hebben omgedraaid. Dus er zijn wel foto's van, maar nog nooit bewegende beelden. Maar daarnaast hebben wij die uitdaging met een 277 Krukas ook nog een keer aangegaan. Dat hij nog een andere loop heeft. En dit is de eerste waar we op beeld van zullen horen en zien dat hij ook werkelijk loopt en functioneert. Ja, het was gewoon hartstikke leuk om met elkaar als hele team die motor zeg maar vorm en inhoud te gaan geven. Het heeft wat strubbelingen gekend rondom de bekende Nokkenas, een veel voorkomend woord in deze serie. Maar dus uiteindelijk is dat gelukt. En als hij er dan eenmaal is en het functioneert ook zoals we dat gedacht hebben, ja, dan ben je super blij en super trots. We gaan er nog een heel mooi eind aan breien met een barbecue en een biertje uiteraard. Been a year and a half and the bike is done. It runs and it runs beautifully. We have to prove that this configuration actually rides, so we are very proud of that. On behalf of everybody at Puteline, I want to say a big thank you to all the partners involved. From the bodywork, to the design, to the engine. Everybody played a big part in it. A special thank you to Arjan and Peter for all the hard work in building an engine for the first time in this configuration with such a great outcome. Puteline by Skjern 001 is done.